Dag lieve mensen van de zorg, mijn naam is Richard Groenendijk, ik ben cabaretier. En ik heb al zo'n 1,5 jaar te maken met lege zalen. Nou, als er nou één groep is die niet te maken heeft met lege zalen, dan zijn jullie het wel, in de zorg. De druk is enorm hoog, vakanties moeten worden opgegeven. Ik heb een klein beetje het afgelopen 1,5 jaar mogen proeven van jullie werk. Ik heb, zoals jullie misschien weten, meegedaan aan het programma BN'ers in de zorg, leren van de helden. Nou, dat laatste woord helden, dat is nog een understatement, serieus. En dat zeg ik niet om te slijmen. Ik heb van huis uit heel veel meegekregen uit de zorg, maar ik heb nooit geweten dat het werk wat jullie doen zo verschrikkelijk zwaar en verantwoordelijk is. Het is een zware tijd, er komen betere tijden aan. Langzaam gaat het land ook weer een beetje open. Het Songfestival is in volle gang, daar zitten we natuurlijk midden in Rotterdam. Daar zijn we hartstikke trots op. Maar jullie moeten hard doorwerken. En ik hoop van harte dat als straks de zalen weer vol kunnen zitten in het theater, dat jullie, als je een avondje vrij hebt, misschien een keer kan komen en dat je ook weer even je zorgen kan vergeten. Maar ik wil nu alvast een klein voorproefje geven en iets voor jullie doen. Want ik zei, ik ben cabaretier, maar ik kan moeilijk een conferentie gaan houden hier, want ik krijg wel heel weinig respons zo uit die camera, maar ik kan wel een lied zingen. En het is eigenlijk een lied wat een beetje gaat over hoop, want ik zie heel veel boze en chagrijnige mensen op straat, maar er is nog zoveel om blij van te worden. En daar gaat het nummer over. Het is een nummer van Toon Hermans, een van mijn grote voorbeelden, en het heet Moe. En ik hoop dat jullie daar iets aan hebben. En om te eindigen met de wijze woorden van een goede vriendin van mij, die zei altijd tegen mij, Richard, 1 nachtje slapen en de wereld ziet er alweer een klein beetje anders uit. En daar heeft ze gelijk in. Ach, ik vind de mensen vaak zo mat. Nooit een glimlach op het zebrapad. En hoe ze kijken in de tram. Hij naar haar en zij naar hem. Ik denk wel eens, de mensen zijn het zat. Elk onder zijn eigen grijze hoed, zelden maar een opgewekte snoet. En op het caféterras puilt de slagroom uit het glas. Ik denk wel eens, het gaat ons veel te goed. Pa is moe, moe is moe, broer is moe en zus is moe. Oom is moe, tante moe, iedereen is moe. Voorjaarsmoe, najaarsmoe, zomermoe en wintermoe. Weekendmoe, levensmoe, waar moet het naartoe? Moe van politiek geleuter, moe van kranten en tv. Moe van al dat gepietenpeuter, moe en zo blasé. Moe van het praten, moe van het leven, moe van zuur. En moe van zoet, moe van alsmaar pootjes geven, moe van zoveel overvloed. Daarom schreeuwen de reclames in het vermoeide ochtendblad. Als ik pip zie, dan neem ik Pepsi en dan lekker potsie uit het bad. En de blijheid komt uit flesjes, de energie zit in een pil. Uit ampullen en injecties komt reserve levenswil. O lieve mens, waar is die prikkelende tintel in je bloed? Lieve mens, waar is die blijheid en de bloemen op je hoed? Hoe bestaat het? Is de koek al op? Wat heb je dan gehad? Als ik die mensen zie, die moeie mensen zie, dan denk ik vaak de mensen zijn het zat. Ook wil niet zeggen dat ik meer ben dan een ander, nee. Misschien dan minder, maar wat doet het er ook toe? Ik wil alleen maar zeggen, ik wil niet veel horen. Het is niet waar, we zijn geen sikke pitje moe. Kom, gooi de loper uit, de rode loper uit. Voor elke pasgeboren baby, voor elke bruidegom en bruid. Kom, gooi de loper uit, de rode loper uit. Voor elke zilveren jubilaris en voor de lente aan je ruit. Ik wil het daglicht drinken uit mijn beide handen en op een duintop heerlijk ademen in het groen. Ik voel nog zoveel vuur in het gouden zonlicht branden. Er is zoveel,
ontzettend veel te doen. Want de zon is niet moe, de maan is niet moe, de sterren zijn nog lang niet uitgeblust. En de dag is niet moe, de nacht is niet moe, de verliefden zijn nog lang niet uitgekust. Dag zon, dag zon, dag zalig hemelding, er is geen macht die ooit je kracht zal doven. Drapeer vandaag dat kleed van licht rond ons vermoeide aangezicht en leer ons weer in het geluk geloven.